ben Sanae Takema. Ik kom uit Japan, maar ik woon al meer dan 30 jaar in Zuid-Limburg, in Maastricht. Ik ben kunstliefhebber van alle soorten vormen, maar vooral podiumkunst vind ik heel leuk. Ja, dus opera is mijn lievelingsgenre en dan theater, dans en ook vooral klassiek muziek. Vooral barok, maar er komt niet zo veel in dit jaar. Opera vind ik zo mooi, omdat het zo'n totaal vorm van theater, totaal kunst. Het is niet alleen muziek, maar toneel en zangers tegenwoordig zijn zo mooi qua uiterlijk en ze kunnen heel goed acteren, dansen ze ook goed. Meer zo'n richting musical geworden, het is echt toegankelijk. Dus ik wil dat meerdere mensen, dus ook de musical liefhebbers, naar opera eens bezoeken. Zoveel mogelijk allerlei soorten vorm van voorstelling bezoeken. En op Facebook, Twitter en op mijn blog, dus allerlei soorten social media, mijn mening en dingen verspreiden. Dat lijkt me heel leuk, ja. Ik zal zeker backstage reportage maken, misschien interviews of als ik een van zo'n deelnemer als figurante, dan vanuit de backstage ook dat iets informatie op mijn blog of in Facebook zetten.